Pronkjerieden is een jurysport. Er wordt jongen naar hoe de rijders op het ijs gezet worden, hoe de rijders oerhingen en weer waarom komen en hoe het er al hier uitzicht. Ik kan zomaar aan de start staan en denken, oh, ik krijg bibber in mijn benen. En ik kan aan de start staan en zeggen, yes, ik ga ervoor. Dus het zijn allerlei omstandigheden die het deel uitmaken van het succes van de wedstrijd dag. en het succes. Maar mijn partner die heet Piet Heen en Weer. En die sleept mij ook mooi heen en weer. Die heet Piet Heen en Weer? Die heet echt Piet Heen Letterlijk? en Weer. En de laatste wedstrijd in Alkmaar hadden we ook allebei goud. Dit is de beginnersklasse eigenlijk. Okay. En de recreanten die dus voor het eerst wedstrijdervaring willen opdoen. En dat is ook voor ons heel leuk. Ja. Heel leuk om te jureren. Dan kan je ook zien waarom je traint, hè? Je kunt het verschil wel zien, hè? Ja, maar dan kan je ook zien waarom je traint op de kunstijsbanen. Ja. Dan breng je toch de basis van de techniek bij. Er komen jood een paar honderd taskogers en dat valt de organisatie aan. Dit ben eigenlijk een soort van promotiewedstrijden om maar zien te laten hoe mooi de taak van sport wijzen kan. Maar het vergreest het behoorlijk. Je ziet ook wel aan de meesten die er aan doen. En die jeugd die vindt het waarschijnlijk net interessant genoeg. Ik weet niet, die wil ouder hutrijden, denk ik.